Ik ben onderwijs naar de gozen en kleuring aan te lezen van gozen. De gozen die hebben kleuring om de hals heen. Om de hals. Dat is een halsband met een inscriptie. En aan de hand van die inscriptie, als je die al leest, dan kun je die invoeren in de database van de computer van die betreffende gos, van die soort van die gos. En dan kun je de hele reis die gos tot nou te dienen had, kun je nagaan. Wat er meer west is, wat zijn stopplakken binnen, wat zijn briefplakken binnen. En wat er overwintert in Friesland, of in de rest van Nederland of Europa. Dus we gaan nou op zoek naar een gos met een halsband? We gaan nou op zoek naar een gos met een halsband. Ja. Zul je al hier met een halsband? Ja, zeker even nooit. Maar ze zien er prachtig voor je. Dag met. Nee. Show je al wat? Ja, ik ga hier in beeld. Ik ben even zien wat het precies voor. Ik moet even scherp stellen. Ja, hier moet een zwarte halsband en de inscriptie is KPC. Hij fret nou de kop, het onder het daar. Nu komt er omheen. Hij staat nog maar een kant nooit staan. Hij rijdt nog van die rol. Nu gaat er naar rechts. Het grote moment is daar? Het grote moment is daar. We gaan de code die we van de morgen zien, die we nu invoeren. En dan zullen we zien wat voor resultaten er achteruit komt. Dan zie je, dat is wel een leuke niet. Dat is een hartstikke leuke niet. Zie je boven hier in het beeld staan dat de ring is in Rusland. Dus die punt staat, dat is ten noordoosten van Moskou, is dat. Zo. En hier zie je dat wat er meer schoen is. Dus in 2008, in november, is hij in Noord-Duitsland schoen. Toen is hij in Zuid-Holland geweest. Toen is hij hier erop. Is hij eerst weer omgekomen in Brabant, Zuid-Holland, Utrecht. En hij is voor het eerst in Friesland schoen op 13 maart bij Offengewier. En dit seizoen zien we nu voor het eerst weer in Friesland. Dus dat is hier heen gegaan. Zeg, hij kiest de hele reis van dat beest. Maar Friesland is hem wel bevallen, dat hij is je weg. Hij is je weg, Friesland is hem bevallen, inderdaad. Ja, dat heb je toch maar weer even ontdekt. Zo is dat. Goeie. Ja, goeie. Wat ben je onderwand? Ik ben onbestallig bermtoerist. Onbezoldigd bermtoerist. Ja. Ken je dat net aan? Van mij wel. Ja, dacht ik wel. En wat had het in? Nou, dat zou je wel. Wat de meeste mensen gewoon meenemen, maar een heel enkeling net. Dat komt op het plak waar het eigenlijk jet. Dus, zo. Juist. Je horen jouw skin. Nou, ja, dit is een groot plak, hè. Ik begin meestal bij Hooswaaien en dan doe ik zo een rondje. Maar, nee, net een hele jouw. Hier in deze buurt hoofdzakelijk. Waarom? Waarom net? Zo, als iedereen alles meenam, dan hoeft het net. Nou, en ik ga nog iets uit, dus het hindert wat dat betreft niet. Zo, we zijn net zo in Singapore, waar je een peukje op de dik gooit, wat dat €400 kost. Maar aan de andere kant, bijzonder melk, waar we wat aan doen kunnen. Maar alles, dat is een utopie, dat wordt niet. Nee. Maar toch begin je wel. Ja, maar het hindert niet. Zo, ik tref wel mensen die zeggen, wat is een bende? Dan zeg ik, nou, joh, wat mijn naam Schil wordt. Ja, zo is het toch. En nogmaals, melk kunnen we er wat aan doen.
Maar alles, nee, dat kent toch niet. Dat is net weer. Jo, Trelly, je bent koud zeker? Ja. Ja, Joh, net dan? Nee, ik had er geen les van. Joh, alles wel onderaan, echt. Ja, maar dat is ouderdom. Oh. Ja. Een soort net. Ja, daar heb ik geen verstand van. Nee, is dat zo? Oh nee, dan mag je eerst wat ouder wezen. Zo. Ja. Nee, dat is weer.